Willkommen. Treten Sie bitte ein. Welcome. Come through. Bienvenue. Entrez. Entrez. Dear guests. Welkom in Symbolica. Het is van het allergrootste belang dat u... Wat is dit? Tovertwinkels! Hallo allemaal! Pardoes, onze koninklijke tovenaar? Wat een saaie boel zeg. Wat doe jij hier? Ik heb een veel leuker idee. Geen audiëntie, geen regels, maar ga met mij mee. Nee. Een reis door vertrekken vol magie. Het heet hier niet voor niets het Palast der Fantasy. On tour through the Palace of Fantasy? No. Obey the rules. Denk aan de regels. Transito, culto, fabulu. Trage treden, open u! Het is ongehoord wat er gebeurt met de trap. I don't want to have anything to do with this. Ik sta hier te trillen op mijn benen. Ik heb het idee dat ik tegen een lege zaal sta te spreken. Hallo? Hallo?
Halt! Halt! You cannot go any further. Kijk maar eens goed naar uzelf. Daar zit u dan met uw goede fatsoen. Psst, wat is er aan de hand? Trubbels? O jee, Pardoes. Ik heb iets slims bedacht. We bundelen onze kracht. Druk zoveel als je kan op het knopje hiervoor. Doe goed je best en de tour gaat weer door. Heel goed, blijven drukken. Illumina Fantasia! Komt u zich een beetje aan het protocol. Obey the rules. Tot weerziens. Merkwaardige audiëntie.